Attentie de commandant, tot na de orde geldt een praaiverbod. Uit. Zijne Majesteit Holland is het stationsschip voor het Caribisch gebied. En dat betekent dat wij onder andere hulp kunnen verlenen bij orkaanpassages. We worden ook ingezet voor counterdrugsoperaties en niet in de laatste plaats voor kustwachtoperaties. Wij zijn zelf nu sinds begin oktober hier in het gebied. En wij blijven tot na de jaarwisseling hier actief in het gebied van de commandant Zeemacht Caribisch gebied. Ja, het schip is bijna 110 meter lang en we hebben ongeveer 90 bemanningsleden. Daarnaast hebben we de beschikking over een boardingteam, technisch specialisten, operationeel specialisten en logistiek specialisten. We hebben 2 interceptors. Die 2 boten gebruiken we voornamelijk voor het uitvoeren van onze operaties. Het onderscheppen, maar ook het controleren van scheepvaart en van de visserij. We hebben ook een helikopter mee van het Defensie Helikoptercommando. En de helikopter stelt ons in staat om ook een beeldopbouw op grote afstand te doen, zodat we weten wat er om ons heen gebeurt op open zee. Daarnaast is de helikopter ook belangrijk omdat we er reddingsacties mee kunnen verrichten. Dus ook voor search and rescue kunnen we hem goed inzetten in het Caribisch gebied. En we kunnen hem eventueel gebruiken als de burgerbevolking nood heeft om bijvoorbeeld moeilijke plekken te bereiken, om hulpgoederen te brengen of om mensen te evacueren. Ja, we streven naar zo optimaal mogelijke samenwerking met onze partners. Een van die partners is de Guardianes Costa en natuurlijk ook de kustwacht Caribisch gebied, waar we ook regelmatig voor varen. En daarnaast werken we ook samen met onze internationale partners, bijvoorbeeld de Britten of de Amerikanen en de Fransen. Afhankelijk van het soort operaties wat we uitvoeren, proberen we dat zoveel mogelijk gezamenlijk te doen, omdat het gezamenlijk ook makkelijker resultaten boeken is. Het uitdaging van de kustwacht Caribisch gebied luidt immers niet voor niets samen sterk. En daar geloof ik ook heilig in. En we zien ook dat die samenwerking vruchten afwerkt. Ja, het laatste woord voor One Happy Island is in ieder geval dat ik blij ben dat we weer terug zijn op het eiland. Dat geldt ook voor de hele bemanning. Het is lang geleden dat we hier zijn geweest. Dat heeft vooral te maken met de COVID-beperkingen die we toch merken. Ik ben dan ook blij dat de bemanning de afgelopen 2 weken gezond is gebleven. Waardoor we nu in staat zijn om eindelijk weer een keer een bezoek aan Aruba te brengen. En ik ben er heel blij mee en ik hoop dat het eiland daar ook blij mee is.